Het evangelie van Jezus Christus, zoals Matthäus dat beschreven had. Hartstuk 10. Neiter de 12 leerlingen bij hem roepen hier, juger hadden macht om duivels uit te bannen, en elkeneen die ziek en zwak wie te helpen. De namen van de 12 apostels binnen, om te beginnen Simon, die Petrus neemt wordt, en zijn broer Andreas, dan Jacobus de zoon van Zebedeus, en zijn broer Johannes, dan Philippus en Bartholomeus, Thomas en Matthäus de tolgaarder, Jacobus de zoon van Alphaeus en Thaddeus, Simon de Cananeër en Judas Iscariot, de man die hem verred had. Die 12 stuurde eruit met deze aanwijzings, geen net de kant van de heidens uit, kom net in een stad van de Samaritanen, geen lever naar de verlennerskip van het volk Israël ta. Onderwijs moeten hem overal de mensen aanzeggen dat het hemelse rijk dichterbij komen is. Meid je de zieken beter, let de derden verriezen, zuiver je lepraleiders, band duivels uit. Vergees hebben jemme kriegen, vergees moeten jemme jaan. Doch geen goud, zilver of kopergeld in de mulriem, neem geen reiszak mee voor onderwijs, geen twastel kleen, geen sandalen, geen stok, want wat arbeidet komt zijn leen te. Komen jem eerne in een stad of dorp, ziek je dan eerst uit bij wat jem het beste te houden kennen en blijf daar, ont jem uit dat plak weggene. Komen jemme een huis in, breng daar dan eerst de vrede groet. Komt die wensk het huis ta, dan mij der vrede op reiste. Oors moet die vrede wensk bij hemzelfs waarom komen. Komen jemme bij een die jemme daar net inlet en net naar jemme worden hartje wil, gaan dan bij dat huis of uit die stad wij en schot je de mouwen van jemme voeten aan. Dit zeg ik jemme, voor Sodom en Gomorra zal het op een oordeelsdag beter uit te houden wezen als voor die stad. Zoch, ik stuur jemme als kiep tussen de wolven. Wees dus gewikst als de slangen en op jem iepenst als de douen. Pas op voor de mensen, want ze zullen jemme aanbrengen bij haar rechters en gieselen in haar synagogen. Voor gouverneurs en koningen zullen jemme brocht worden om mij. Dan zullen jemme voor haar en de heidens getuigenis aanlezen moeten. Maar als ze jemme opbrengen, zit dan net in nood oer het hoe en wat van jemme worden, want op dat stuit zul jem injoen worden wat jem zeggen moeten. Jemme binnen het ommers net die dan spreken, maar het is de geest van jemme heid die terug jemme spreekt. De ene broer zal de oren aanbrengen en zal de deur insturen, ja, de heid zijn eigen ben. Ben zullen in opstaan komen tjen haar aden en harren de deur aandwaan. Elkeneen zal jemme haatje om mij, maar dit uithoudt aan een eindta, die zal behouden worden. Vervolg je ze jemme in deze stad, neem de wiek naar je oren. Ik steen der jem voor in, eer de mensenzoon komt, zullen jemme lang net alle steden van Israël balans west hebben. De leerling stiert net boppen de master, de feind net boppen zijn baas. De leerling mag blijd wezen als er zoveel komt als de master. De feind zoveel als zijn baas. Als er de heer van het huis al Beelzebul neemt hebben, hoeveel de jeder zullen ze dat zijn volk net dwaan? Wees net bang voor harren. Niet is om eens bedutsen dat net ondutsen worden zal. Niet geheim dat net bekend wordt. Wat ik jemme bij zuster vertel, jou dat terug bij jochtskien dij. En wat jemme in het eer fluisteren is, meis je dat loert en voor elkeneen bekend. Wees net bang voor harren die wel het lichaam deeltje kennen, maar net de zielen. Wees jeder bang voor hem die de macht had zielen en lichaam beide in de hel te verdelen. Hield de mosken net een stoer de twa, en net een van die zal naar onderen vallen, boeten jemme heid om. Bij jemme binnen zelfs de heren van de holle alle jaren telt. Wees daarom net bang. Jemme binnen meer würdig als een kloft mosken meien war.
Elke een die het voor mij opneemt bij de mensen, daar zal ik het voor opnemen, bij mijn heid in de hemel. Maar elke een die het mij net kennen wil bij de mensen, die zal ik net kennen bij mijn heid in de hemel. Denk maar net dat ik komen ben om vrede op een wereld te brengen. Ik ben net komen om vrede te brengen, maar het zwart. Mijn komen brengt om een scheel tussen zoon en heid, dochter en mem, skwandochter en skwanmem. In eigen huis zal men juist vijanden hebben. Wat zijn leefde voor heid of mem heger stelt als die voor mij, jet net bij mij. En wat zijn leefde voor zoon of dochter heger stelt als die voor mij, jet net bij mij. Wat zijn kruis net opneemt en mij net volgen wil, jet net bij mij. Wat beziekert het leven te behouden, die zal het verliezen, en wat het leven om mij verliest, die zal het behouden. Die je me opneemt, neemt mij op. En die mij opneemt, neemt hem op die mij stuurd had. Wat een evangeliepreker opneemt, omdat het een evangeliepreker is, zal het leen van sanien krijgen. En die een ben van God opneemt, omdat het een ben van God is, die zal het leen van sanien krijgen. En wat een van deze liedsen, al is het maar een kopje vol koud waterjout, omdat het een leerling van mij is, ja, ik zeg je, het leen daarvoor zal hem net ontkomen. Hartstikke 11. Doet Jezus zijn 12 leerlingen al zijn instructies doen hier, reist je er verder om in een Joodse steden het blijdboodschap te verkondigen en onderjocht te gaan. Johannes jede in het tichthuis praat van wat Christus deed en hij stuurde gewoon van zijn leerlingen naar hem toe om te vragen, binnen jou de man dit komen zo, of hebben we een oor niet te verwachten? Jezus antwoordde hadden, vertel Johannes maar wat je me hier jaren en schogen. Blinden kunnen weer zien, lammen weer rennen, melaatsken worden zuiveren, doven kunnen weer jaren, deden worden te leven bracht en armen wordt het blijd boodschap verkondigen. Lokkig hij die hem net aan mij stiet. Doet de woorden weer voortgangen, begon Jezus met het volk over Johannes te praten. Om wat te zien binnen je met de woestijn ingaan? Wie het om rijdt te zien, zoeiend op bewien? Nee, maar om wat te zien binnen je me dan al komen? Een man kleid in side en satijn? Lui die side en satijn dragen binnen te vinden in de paleizen van koningen. Maar waarvoor binnen je er dan op uitgaan? Om een profeet te zien? Ja, zo wie het, zeg ik je, en meer als een profeet. Van hem stiert in de schrift, zo ik stuur mijn woorden van jou uit. Hij zal van jou het paard reemeidje. Ja, ik zeg je, van alle mensen die op een vraag komen binnen, is geen een groter als Johannes de Doper. Maar de liedste in het hemelse rijk is doch groter als hij. Zo'n de dagen van Johannes de Doper aan Jote Daita wordt het hemelse rijk geweld aandien en griepen geweldners daarnaar. Alle profeten oont en mij Johannes zelfs en ek de wet hebben het oor dat rijk gaan. En als je me het maar aannemen willen, Johannes is de Elia die komen zou. Wat eren had, moet ze broeken. Waar moet ik dit geslacht mij vergelijken? Het is er mij als mijn ben die op het Merkeplein zitten te watchen. Het ene partoer roept je in het oren. Wie hebben voor je me op een bruiloftsfluit te spelen? Maar doen ze dienen je me net. Wie hebben een begrafenislied zongen? Maar je me sloegen je net voor het borst. Ommers, Johannes is komen, hij eet en dronk net, en dan wordt er zijn, hij is net wies. De meisjeszoon is komen, hij eet en drinkt wel, en dan wordt er zijn, zoch, wat een fretter en super, een vreun van tolgarders en zoenders. Maar uit de dieren docht wel blikken, waar de wiesheid te vinden is. Doe begon er oor de steden dat er de meeste wonders die en hier, en voor wie het die,
dat ze er net oors van worden winnen. Wee die, Chorazin, wee die, Bethsaida, als om eens in Tyrus en Sidon dezelfde wonders als bij jemme dien winnen, dan zouden die al lang te inkeer komen wezen en in sekke gwot en jiske zitten hebben. Ja, ik zeg jemme, voor Tyrus en Sidon zal het op een oordeelsdag beter uit te houden wezen als voor jemme. En do, Cafarnaum, toch te vaak dat on in de hemel optild worden zoest, du zult del ploffen on in de hel. Want als in Sodom dezelfde wonders die aan wienen als bij die, dan zou het juute die nog bestaan. Ja, ik zeg jemme, voor Sodom en omkreten zult op de oordeelsdag beter uit te houden wezen als voor die. In die tijd nam Jezus het woord en zei, ik loof je jouwheid, Heer van hemel en aarde, omdat jou deze dingen voor wezen en geleerden verborgen hadden hebben, maar aan eenvoudigen openbaren. Ja, heid, zo hebben jou het hebben willen. Alles is mij in de handen joen troch mijn heid, en geen een kan de Zoon kennen als alleen de heid, en geen een kan de heid kennen als alleen de Zoon, en elke een om wat de Zoon dat openbaren wil. Kom bij mij, alle jij dit wurg en zwier beladen binnen, en ik zal je me rest aan. Neem mijn jok op de schouders en leer van mij mild en dimmen te wezen, zat ik ben. Dan zullen je me een plak vinden om te resten, want mijn jok draagt makkelijk en mijn last is licht. Hoofdstuk 12. Jezus roenrus op Sabbat door de naadvelden. Zijn leerlingen kregen honger en begonnen ieren aan te loeken en de kerels op te eten. Doet de Farizeeërs dat zeggen, zeiden ze tegen hem, Sjogres, jouw leerlingen doggen wat dat op Sabbat net mij. Hij joeg haar te beskiën, je hebben in de schrift net lezen wat David deed, doet hij en zijn maten honger henen? Hoe er het heiligdom ingang en hoe ze de toonbreien opeten? Dat mocht er doch net doen en zijn maten like min. Alleen de priesters mochten daarvan eten. Of hebben je in de wet net lezen dat op elke Sabbat de priesters in de tempel de Sabbat schijnen zonder dat het haar onrekenen wordt? En ik zeg je, hier is meer als de tempel. Hier en je maar wat verstaan gaan wat het schrift wordt betjut, barmhartigheid, daar gaat het mee om, net om offers. Dan zullen je me geen onschuldigen veroordelen hebben. De meisjeszoon had het om eens ek oer de Sabbat te sissen. Hij ging verderop en stapte haar synagoge in. Daar wie een man met een verschrompelde haan. Ze vregen hem, mij men op Sabbat wel een beter meidje? Ze wonen wat hebben, dat ze hem van beschuldigen konden. Hij zei, als een van jemme een skiep had, en dat rekt op Sabbat in een dobbe, waarvan jem zal dan net de handen uitstekken en het eruit loeken. En hoeveel is een meisje net meer waardig als een skiep? Daarom mij men op Sabbat goed dwaan. Du zei het je de man, stek de haren uit. Dat deed hij. En de haan wie weer lieke zoen als de oren. Na oren lijnen de Farizeeërs oer, hoe ze hem uit de weirom zoenen. Maar Jezus hier haren in een rekken en gang derwij. Een macht volk volgen hem. Alle zieken maken er beter, maar hij scherpen haren in, zijn namen net te nemen. Dat uitkomen zou wat profeet Jesaja zijn had. Sjoch, dit is mijn zoon, die ik uitkat heb. Mijn inleven jongen, dat ik zo wies mij ben. Mijn geest zal ik op hem resten letten, en hij zal de heidenvolken verkondigen wat recht is. Tsieren en roppen zal er net, en op een stritten zal men zijn lood net jaren. Het kniesde rijt zal er net aanbreken, het zwakke vlaksvlamke net uitblazen. Ontroch hem de gerechtigheid het wind. Op hem zullen de heidenvolken haar hoop zetten. Op een keer werd er een bezetene bij hem bracht, die blind en stom weer.
Hij maakte hem beter. De man kon weer praten en zien. Alle mensen stien daar versteld van en zeiden, zou hij net de zoon van David wezen? Maar de fariseërs zeiden, doet ze dat merken, hij kan duivels alleen maar uitbannen met hulp van Beelzebul, de opperduivel. Jezus wist likwijls wat ze in haar omgaan lieten en zei zijn haren, elk rijk dat inwendig verdeeld is, gaat eraan. En elk plak of huis dat inwendig verdeeld is, zal net bestaan blijven kennen. Als de Satan uitband, dan is er inwendig verdeeld. Hoe zal zijn rijk dan staan houden kennen? En als ik mij help van Beelzebul de duivels uitban, waar helpt dan je mijn eigen lui bij het uitbannen? Daarom zullen die je eigen rechters wezen. Maar als het mij helpt van Gods geest is, dat ik de duivels uitban, dan is het Gods rijk al aan je te komen. Hoe zou men bij een sterke nien inbreken en zijn huisrieën stellen kennen, als men net eerst die sterke man vastbindt? Dan eerst zal men zijn huis leegstellen kennen. Wat net van mij is tjen mij. Die net mij het volk bijenwaar brengt, jaagt het uitenwaar. Daarom zeg ik je, alle zonden en godslasteringen zullen de mensen verjoen worden, maar die de geest belastert, die zullen het net verjoen worden. Wat tjen de mensenzoon ingeet, zal het verjoen worden, maar die tjen de heilige geest ingeet, die zal het net verjoen worden, net in deze wraad en net in de wraad die komen zal. Het ene of het andere. Zorg je dat de boom goed is, dan is de vrucht echt goed. Of let de boom verkankeren en dan is de vrucht navenant. Ja, ohne vrucht ken men de boom. Nierenbrod, hoe zou een iemand dat zo'n praat komen kennen als iemand van binnen verkeerd binnen? Dat het hart oerrinnende vol van is, dat uitert de moele om is. Goede mensen hel je uit haar varrie van goede dingen wat goeds verlucht, maar minder dingen uit haar varrie van kwee. Maar ik zeg je, van elk holwut dat de mensen zeggen, zullen ze rekenschap jaan matten op een oordeelsdag. Op grond van juns woorden zal men bij de goeden rekenen worden, op grond van juns woorden zal men veroordelen worden. Gewoon wetgeleerden en fariseërs kwamen hem door hiermee aanzetten. Master, wie willen een teken van jou zien? Maar hij antwoordde, een min en onbetrouwbaar sky vreegt om een teken, maar krijgen zullen ze dat net, behalve dan het teken van profeet Jona. Liekes om als Jona 3 dagen en 3 nachten in het lier van het zeemonster zitten had, zo zal de mensenzoon 3 dagen en 3 nachten diep in de grond wezen. De Ninevieten zullen bij het oordeel opzetten komen, tegelijk met dit sky en het veroordeel je, want zij veroorden haar ten goeden door het preekje van Jona. En tjoch, hier is meer als Jona. De koninginne van het zuiden zal bij het oordeel oproepen worden tegelijk met dit sky en het veroordeel je. Want zij kwam van de uiteind van de wraad om naar de wijsheid van Salomo te jaren en tjoch, hier is meer als Salomo. Wanneer de duivel uit iemand weggeet, zwalkt het er toch 2 oorden. Hij ziet het om rest, maar kan die net vinden. Dan zei er, ik ga waarom naar het huis dat ik uitgaan ben. Als er daar komt, vindt er het leeg. Het is krees, onvagen en oprijden. Dan helpt er eerst zo'n orenduivels op, nog gemeener als hij zelfs, en dan gaan ze erin en zetten haar daar naar wenjen. Dat op het laatst is die man er slimmer aan ta als eerst. Zo zal het echt gaan met dit minne sky. Wilst er nog dwaande wie het volk te spreken, stenen zijn mem en broeren boeten door te wachten. Ze wonen met hem praten. Een van de meesten zei tegen hem, jouw mem en jouw broeren stenen boeten door te wachten. Ze willen met jou praten. De man die dat zei, kreeg van Jezus te jaren, waar is mijn mem?
En waar binnen mijn broren? Toen wiesde er mij de hand naar zijn leerlingen en zei, sjoch, dit is mijn mem, dit binnen mijn broren. Waar docht wat mijn hemelsgeheid wil, die is mijn broer, mijn zuster, mijn mem.